Welkom in Goes, niet bij Delta Ride for the Roses, ook niet bij de gewone Ride for the Roses, maar Ride Before the Roses. Hoe zit dat nou? Je bent de weg een beetje kwijt. Ja, ik kan me het ook wel voorstellen. Kijk, de basis is de landelijke Ride for the Roses. Dat is ook een landelijke organisatie. Daarvan afgeleid hebben we hier in Zeeland de Delta Ride for the Roses. En die houden we ieder jaar 1 keer ook. Dit jaar hebben we dan ook de landelijke ride erbij. Dit jaar doen we dus de ride zelf, de Delta Ride niet. En toch wilden onze sponsors graag dat we los van die landelijke ride toch nog eens een keer een evenement hier in Zeeland zouden organiseren. Nou, en dat is deze Ride Before. Heeft u ook een persoonlijke reden om mee te doen? Want dan hoor je van veel mensen, hè? Ik doe mee vanwege familielid, et cetera. Heeft u dat ook? Ja, in principe wel. Ja. Het is gewoon ter nagedachtenis van mijn schoonvader, zeg maar. Ja. Dat is nog niet zo lang geleden? 3 jaar nou. Ja. Dus... Doet u nog steeds wat? Ik zie het. Jazeker, ja. Ja, dat gaat niet in je koude kleren zitten. Nee. Mijn vader heeft zelf al een paar keer de ziekte gehad, dus ja, daar blijf je toch altijd voor fietsen. En eigenlijk heel het teamje waar ik mee fiets, hebben allemaal zelf wat gehad, of ouders ervan, of familie. En ja, eigenlijk is in 2008 met Ruiters eigenlijk ons clubje een beetje ontstaan. En daardoor zijn we elk jaar blijven fietsen voor het goede doel. Je kan er zo een heleboel opnoemen die er aan overleden zijn of die nog steeds worstelen met deze verschrikkelijke ziekte natuurlijk. Dat heeft iedereen wel, hè? Ja, dat is het. Maar dat is voor u een reden geweest om te zeggen, ik doe mee? Jawel, ja, dat zeer zeker, ja. Ik ben toen gestopt met roken en ja, vanaf die tijd is dit mijn ding geworden. Ja, de fiets. Iedereen rijdt voor iemand. En het is eigenlijk een emotionele rollercoaster waar je in terecht komt. En straks om 10:30, als het eerste startschot klinkt en het lied De Roos is gezongen, dan voel je gewoon de emotie boven het peloton hangen, boven de mensen hangen. Dan is iedereen even bezig met zijn eigen verdriet, met zijn eigen situatie. En dat vind ik altijd het meest indrukwekkende moment van zo'n dag. Zit er ook iemand bij die u kent? Ja, mijn man is net langs gefietst. Ja, mijn dochter doet mee. Ja? Mijn dochter en een hoop collega's. Met een clubje van Colijns Plaat. Die fietsen iedere zondag en die fietsen nu. En ook met de echte ride fietsen ze mee. Helaas hebben wij ook een familie kanker meemaakt. Dus ja, dan is het motivatie genoeg, zou ik zeggen. Daarom doet uw dochter mee? Ja. U vangt hem op aan het eind? Ja, nou, die komt dat goed is op de fiets weer terug. Dus ik hoop dat hij, als ik niks hoor, gaat het goed. Dan moet hij zelf weer naar huis fietsen? Ja, dat doen ze zelf. Ze komen met een clubje weer terug naar Colijns. U komt hem niet ophalen? Nee, hij komt zelf weer naar hier. Dat zal hem leren. Zo is dat. Hij wil zelf fietsen dus. Dat is toch wildplassen? Ja, ze zeggen het van wel, hè. Ze zeggen van wel, maar... Maar dat mogen wielrenners? Ja, die mag dat. Vandaag is het gratis. Het is even een plaspauze hier. Ja. Wat is dit? Even met z'n allen even uitblazen? Ik heb een hele nacht gewerkt. Ik ben sinds gistermiddag wakker, maar mijn moeder is afgelopen jaar overleden, dus ik moest rijden. Even lastig, maar het komt goed. Even wat eten en dan doen we het laatste stukje windje mee. Maar dat doorbijten, dat doet u voor uw moeder? Dat moet, hè. Dat moet. Dan is dit maar peanuts, hè. 100 kilometer. U zegt dat moet, waarom moet dat? Ja, voor mezelf. Die pijn is te verbijten? Ja, natuurlijk. Het is niet te vergelijken met chemo's, toch? Dit is maar tijdelijk, joh. Morgen lachen we erom. Maar nu nog even niet? Nu nog even niet. Ah, het gaat goed, hoor. Het gaat goed. Maar de schoenen moeten nu echt even uit.
we zijn nog niet bij de finish, hè. Dus... Toch al bloemen? Toch al bloemen, ja. Is dat niet een beetje voorbaar? Ja, moet je aan mijn vrouw vragen, maar ik ben er erg blij mee. Als je rijdt voor de roses, dan moet je natuurlijk roses krijgen, hè? Pijn in de beentjes? Het valt wel mee, gelukkig. Ja, maar het ging wel lekker. En september zijn we weer terug bij de Route Ride. Komt allemaal voor elkaar. Goeie training dit. Ja, keurig. En een goed doel, hè? Ja, zeker te weten. En die rozen zijn binnen, hè? Die rozen zijn gescoord.